Van 26 tot en met 22 november is de expositie Veelzijdig Vilt te zien in het Mienskipshuis Dwarpsterke met Slawier. Deze tjerke die is onderbracht in een stichting en die beheert hem. En wij hebben regelmatig hier exposities, tentoonstellingen dus, maar ook concerten. Op dit moment hebben we tentoonstelling Veelzijdigheid met Vilt van Thea Kroese. En ik wil je maar uitnodigen om even binnen te zien. Het is een expositie van mijn viltwerk die ik al rond jaren maken ga. Ik maak wandkleden, ik maak objecten, sjaals, kessens, woonaccessoires. Ja, van alles eigenlijk. Nou, al het vilt is eigenlijk maken van wol, skippenwol. En dat heb je in verschillende soorten, je hebt verschillende skiën, verschillende wolsoorten. En dat werk je met wetter en zeep en brioën. En dan maak je van die losse wolvezels, maak je ze in je lap. En daar kun je dus wandkleden van maken, maar ook gewoon objecten en allerlei toepassingen voor je interieur en kleding. De inspiratie helpt Kroese overal bij. Uit de natuur, uit dingen die gewoon objecten van oormaterialen, bijvoorbeeld van glas of keramiek. Ik denk van, oh, dat kan ik in wol maken. Maar ook de natuur, het landschap, de kleuren in het landschap en vooral ik zee, het stromen. Maar wat is er zo leuk aan het werkje met vilt? Het werkje met pure materialen, met de wol, met zijde, oren, vezels, die broeken. En ja, het ontstaat. Die hebben eigenlijk van tevoren wel enig idee hoe het wordt, maar het wordt toch altijd weer correct anders dan in de holle hebben. En het proces ontstaat. Op vrijdag 30 oktober verzorgt Thea een workshop. Wij gaan een kei maken. Dan leer ik de mensen hoe zo'n kei maken kennen. Die zit hier naast me. En of een lidskessen of wandkleedje. En ja, om even de basisbeginselen van het vilten te leren.